Hi, Mieke Maten hier van Wakker Worden met vlog nummer 50. De vlog waarin je alles leert over stress en burn-out. En in deze video wil ik je graag iets meer vertellen over dopamine en stress. En wat het precies is en hoe het werkt. En daarmee is deze video vervolg op vlog nummer 47. Waarin ik al het een en ander heb verteld over dopamine en stress. Maar ik was eigenlijk vergeten te vertellen dat er nog twee hele belangrijke manieren zijn om je lichaam te stimuleren om dopamine aan te maken. En de eerste daarvan is mediteren. Onderzoek heeft uitgewezen dat mensen die regelmatig mediteren ongeveer 65% meer dopamine in het lichaam aanmaken dan mensen die niet mediteren. Dus mediteren is by far een van de beste manieren om je lichaam te stimuleren om dopamine aan te maken. En dopamine is dus het feel-good hormoon. Dus ja, door te gaan mediteren ga je je echt beter voelen. Het is echt de moeite waard om daarmee te starten. Er zijn heel veel vormen van meditatie. En ja, ga eens gaan kijken of er een vorm van meditatie te vinden is die bij jou past. En de tip die ik daarbij wil geven is, kijk of je los kunt laten dat er een goede en een niet goede manier van mediteren is. Ik hoor heel vaak mensen die niet mediteren en die gaan proberen om ermee te beginnen zeggen, ja, maar ik kan het helemaal niet. Of ik ben veel te onrustig om te mediteren. Nou, juist dan is het belangrijk om het te gaan doen. Wees mild voor jezelf. Dus al zit je een kwartier en ben je onrustig, nou dan is dat wat het nu is. Maar dan ben je in ieder geval een begin aan het maken. En wellicht zul je na een tijdje mediteren merken dat je daar uiteindelijk rustiger en blijer van wordt. Dus de eerste manier om je lichaam te stimuleren om dopamine aan te maken, die ik nog wilde aanvullen, is mediteren. De tweede is muziek luisteren. Muziek luisteren heeft echt een positieve invloed op je dopamine niveau. En nou kan ik natuurlijk allerlei tips geven over wat voor muziek dan te luisteren. Maar het gaat er eigenlijk om dat het muziek is die jij prettig vindt om te horen. Dus smaken verschillen en daar waar de ene houdt van klassieke muziek en de ander van meditatiemuziek, vindt iemand anders dat afschuwelijk om naar te luisteren. En die luistert liever naar hard rock, whatever. Luister naar muziek die voor jou prettig is, die voor jou goed klinkt. En daarmee zul je je dopamine niveau in je lichaam verhogen. Nou, dit was een aanvulling. Ik hoop dat deze video je wat meer richting heeft gegeven en wat duidelijk heeft gemaakt over hoe je je lichaam kunt stimuleren om dopamine aan te maken. Ik wens je daar heel veel plezier en succes mee en tot een volgende video. Doei doei!